Ik vond het het wel noffelijk waren. Vooral als de zinnen erbij wie het goed uit de haren boeten. En dan heb je toch het gevoel van, nou het is mijn tijd, maar het wordt oors. We beginnen oor op een oor waartype. Dat begint joen en vannacht al. Het waar van joen en vannacht. Wol opklarings, ik bewolking en kans op een buiken. Jawel, vooral in het tweede pad van de nacht. En vierde is een temperatuur tussen de 2 en de 4 graden. Maar let eens op, de wind die houdt het in één keer aan. Die wordt krachtig onthut in het watergebied. En op de oren plakken een matig ont vrij krachtige wind. Uit noordelijke richting waait, noord-noordoost. En dan monodai. Het lieke droog te blijven, de zinnen is erbij, maar er is ook bewolking. En de temperatuur monodai zijn 9 of 10 graden. En daarmee wordt het koud en de wind zal het nog kouder maken. Die is matig en vrij krachtig. Kan uit een trog eerst nog krachtig wijzen in het kustenwaardgebied uit het noorden en het noordoosten waaien. Wel, in de joentijd in de nacht is het weer koud, maar ze 0 of min 1 graad. En dat betekent een graadje echte frost. En als we dan zeggen naar het waarbeeld van manje, is het manje nog meestentijds droeg of het zo'n licht buikenwijze matten, maar een temperatuur om het bij de 9 of de 10 graden heen. Op deze eerst nog even zinnen, letter het ruimwetter. Ik zou 9 of 10 graden en op wijze kan het zo'n 11 of 12 graden worden, maar betiden ruim. En dan is het toch echt oorwaarend worden. Nou ja, we moeten manje maar weer even in het waarschuwen.